stierf de koning. Op een dag hertrouwde de koning met een mooie vrouw van wie nog nooit iemand eerder had gehoord. Niemand wist dat deze mooie, maar valse koningin eigenlijk een lelijke heks was die heel erg jaloers was op de schoonheid van Stierf. Zij moest de mooiste en de belangrijkste persoon in het land zijn en niet schrikken. En daarna maakte zij steeds nieuwe toverkrankjes om er alsmaar nog mooier uit te zien. En zo kwam het dat ze elke dag door haar toverspiegel stond en vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het hele land? En steeds antwoordde de spiegel: majesteit, zo mooi als u is er geen. Iedere vrouw en de mooiste van iedereen. Maar Sneeuwwitje groeide op en werd met een dag mooi. Op een dag antwoordde de spiegel dan ook: hoor, koningin, heel mooi bent u, maar prinses Sneeuwwitje is duizendmaal mooier. Razend van herkenen zou ik bedachten van zijn koningin een afschuwelijk plan om voor eens en altijd af te rekenen met Sneeuwwitje. Ze riep de jager bij zich en zei: ga op jacht in het woud met Sneeuwwitje. Dan laat je een ongeluk gebeuren waarbij Sneeuwwitje om het leven komt. Onmiddellijk daarna kom je terug om aan mij en de koning en de priestin te melden. Toen de jager terugkwam in het kasteel en vertelde dat Sneeuwwitje was verslonden door een wild dier, was de koning ontroostbaar. De koningin zei dat ze zich met haar verdriet even wil terugtrekken. Sneeuwwitje nu bij de zilveren dansen. Voor wie zij zorgt en zijn toeschouwt.